Ik ben Johan Velding en ik ben 76 jaar. Ik heb altijd mijn leven lang een sport gedaan. Wat heb je al hierin? Voetballen. In het eerste van res, in het eerste van kap. Zaalvoetbal, dat bij 50 in het eerste. En ik heb, niet te vergeten, 7 wedstrijden in het eerste van kap gespeeld met mijn zoon. En dat is een belevenis natuurlijk. Kist even? Ja, jongens, dit is één op camera, maar dit doen we altijd. Dus het is heel leuk. Leuk, heel aardig dit. Welk gatje doen we vandaag, jongen? Zie maar even 3. 3? Wat het is. Cor Ouwendag, die was vroeger de Fries kampioen. En die kon ik heel goed. Nou, ik zei het ene het verbreken, maar dan doe ik het. Nou, zodoende is dat begonnen. En eigenlijk een paar jaar ertussen niet geweest, 1,5 jaar. En toen ben ik hier weer heen gegaan en toen zag ik die vrolijke man daar aan het deadliften. Toen zei ik voor aardigheid, nou ik zou dan wil ik ook wel eens even meedoen. 2 weken later heb ik even een overleg gehad met mijn cardioloog. En die ene zei tegen mij van, dat ik je verstaan niet had. En de andere die zei van, ga zo door. Wat controleren jou nou? Mijn hartslag. Omdat ik dus hartpatiënt ben. Dat ik hier boven de 125 kom. Dat is het punt even. En hoe liep het nou? 122. Maar hij zakt eigenlijk binnen 4-5 minuten weer naar de 75. Maar Jos, ik ben hartpatiënt. Is dit dan net gevaarlijk om te dwalen? Nee. Vind ik niet. Anderen misschien wel. Maar ik niet. Nou, zo is het. Hij moet me 1 keer. Het haalt er je reet en dan laat je hem niet liggen. Nou, doen we dat. Kom jongen! Kijk vandaan jongen! Op 1 beurt. 172 gaan, nee dat is record. Kom op. Kom jongen! Kom op! En dan een flink heel. Dank maat. Al ik krijg Dit hè? Ja. Vast jongen. Ik heb nu dus 172,5 trokken. Dus dat is een nieuw Nederlands record. Officieel niet. Want dan moet je bij een bond aansloten wezen. Nou, ik vind dat wat... ja goed, dat moet ieder zelf weten. Nou? Zo wat. Nou ja, we hebben het bewijs in elk geval verslaan. Dat dacht ik ook. Dat neem je nooit meer hoor.